Goedenavond, het is zondag 30 juli en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Nu Margot Mulder per 1 juli is vertrokken naar Bergen op Zoom, is Goes op zoek naar een nieuwe burgemeester. De profielschets daarvoor is inmiddels gemaakt. Wij willen vooral een burgemeester die midden in de samenleving staat. Aanspreekbaar, zichtbaar, luisterend. Eigenlijk zoals we de laatste jaren dat gewend zijn geweest. En de inwoners hebben ook aangegeven dat ze heel graag zo'n burgemeester willen hebben. Verder is het een pre als de nieuwe burgemeester al een band met Goes of Zeeland heeft. Een voorkeur voor een man of een vrouw is er niet. Vooral een goede burgemeester. En of dat een man of een vrouw is, dat is voor ons echt niet van belang. Het moet een goede burgemeester zijn die echt tussen de inwoners staat. Een type Margot Mulder. Liever een vrouw dan een man. Waarom? Nou, ik vind vrouwen aan de top vind ik gewoon belangrijk. En die zijn er nog niet genoeg naar mijn idee. Dus een vrouw aan de top zou ik zeggen. Niet dat ik tegen vrouwen ben of zo, maar ik zou toch liever een mannelijk iemand zien. Die dat toch een beetje overkomt. De komende maanden heeft Goes in ieder geval nog een man, want zo lang blijft waarnemend burgemeester Marcel Frenzel. Op 1 februari 2024 moet de nieuwe burgemeester beginnen. Hey Barbie, can I come to your house tonight? Sure. Bioscoopbezoek zit weer in de lift vanwege een bijzondere combinatie. Het slechte zomerweer, zojuist nog een nat pak gehaald op de fiets. En 2 populaire films die uit zijn gekomen. Barbie en Oppenheimer. Ja, het klinkt eigenlijk heel gek, maar voor ons is het heel fijn als het gaat regenen en als het waait. Dat zie je ook wel terug in de bezoekersaantallen gelukkig. En hoe mensen hier, hoe beter. Ja, je moet even moeite doen en vroeg opstaan. Hard fietsen door de regen. En we hebben ook nog een lege accu, dus we hebben er wat voor over. Zondagmorgen, 10:15. Ja. En dan denk je, ik ga lekker naar de film. Zeker, ja. Ja, er is vanmiddag een race, dus lekker in de ochtend naar de film. Eerst de Barbie en dan de Formule 1. Ja, dat is de bedoeling, ja. Ja, hij lijkt me gewoon heel leuk. En zo heb ik ook veel dingen gezien op TikTok ook, over dat mensen hem heel goed vinden. En dat mensen ook moesten huilen erom en zo. Dus ik was wel heel benieuwd. We blijven niet teruggrijpen op corona, maar ja, voor de bioscopen was dat natuurlijk een hele beroerde tijd. Kom je hiermee terug op het niveau van voor corona, qua bezoekersaantallen? Ja, zeker. We merken dat het gewoon weer rap omhoog gaat en dat we weer leuk iedereen mogen ontvangen en gewoon weer kunnen knallen met z'n allen. 3, 2, 1, start! Insmeren met bruine zeep en glijden maar. Hier in Overslag, precies op de grens tussen Nederland en België, wordt vandaag het allereerste internationale kampioenschap buikschuiven gehouden. En dat ziet er zo uit. Wat is nou het geheim voor zo'n grote zwieper? Licht en goed springen. Ja, ik denk gewoon vanaf die schans zo ver mogelijk springen. Geen idee eigenlijk. Ik denk ook een beetje springen inderdaad, dat je een beetje snelheid hebt en kunnen afduwen eventueel. Maar ik denk ook wel de buik. Gewicht, buikje, dat zal de beste zijn denk ik. En heel veel zeep denk ik. En heel veel zeep. Aan deze eerste editie deden maar liefst 80 deelnemers mee. Wat de organisatie betreft was het een succes. Ja, wij zijn heel rap tevreden. Als er maar plezier en lol is. Ja. En is dit nou voor herhaling vatbaar? Gaat dit een jaarlijks evenement worden? Ik denk van wel. Gaat snel! Voor Dano Laurens kwam deze week een jongensdroom uit. De Middelburger tekende een 2-jarig profcontract bij Sparta. En dat vierde hij gisteren met een vroege assist in de oefenwedstrijd tegen Goes. De big smile die zie je nog steeds op mijn gezicht. Ja, natuurlijk hartstikke blij en hartstikke trots dat ik heb mogen tekenen. Je speelde natuurlijk al een jaar bij Sparta. Wat had je daarvoor dan? Eigenlijk alleen reiskostenvergoeding. Verder gewoon dat ik speler ben van Sparta. En wat verandert er dan nu? Nou, ten eerste, ik heb er nu in ieder geval een autootje, huur, leen. Ja.
Waardoor ik mijn wekker sowieso later kan, wat meer rust heb. Want de treinen die geven nogal veel stress, nu deze periode helemaal. Dus er veel uitvallen. Ja, en natuurlijk gewoon wat salaris en de zekerheid voor de aankomende 2 jaar. De spits debuteerde vorig jaar al in de Eredivisie en hoopt dit jaar de sprong te maken van Jong Sparta naar het eerste. Maar dat zal niet makkelijk zijn bij een subtopper. Wanneer je met betere spelers speelt, ga je zelf ook beter spelen. En als je het niet aan kan, ja, dan kan je het niet aan en dan weet je ook dat de lat te hoog is. Maar ja, dat is niet het doel. Het doel is om basisspeler te worden bij Sparta. Heb je het gevoel dat dat niveau erin zit? Ja, het zou raar zijn als ik zeg nee, want dan heb je geen vertrouwen in jezelf. Maar ik heb hartstikke veel vertrouwen in dat dat goed kan komen. Laurens won met tweede divisionist Jong Sparta met 5-1 van Goes, dat 2 niveaus lager speelt. Scoren liet Laurens dit keer aan anderen over. Er waren vooral in de vroege morgen een paar buien, maar de meeste tijd was het toch wel droog. Het is vanavond dat het gaat regenen en regelmatig kwam de zon erbij. Warm was het natuurlijk niet en dat kwam zeker ook door de wind. Die zat vaak in de windkracht 5 en op het water in de windkracht 6 tot 7. Vanavond gaat het dus regenen door een actief front. Vannacht regent het langdurig. Er kan tot de ochtend al 10 mm vallen. En morgenochtend zijn er ook flinke perioden met regen of motregen. Morgenmiddag en morgenavond komen er uit de westen een paar opklaringen, maar de buienkans blijft dan nog vrij groot. Totaal is 15 tot 20 mm aan neerslag mogelijk tot morgen middernacht. Maximum temperatuur morgen 19 à 20 graden bij windkracht 4 tot 6. En op het water vlagen van windkracht 7. Dinsdag is vooral de ochtend onbestendig, met een grote kans op enkele regen- en onweersbuien. En ook woensdag en donderdag zijn zeker niet droog. Maar de natste dag van de week is toch wel de maandag. En tot zover voor nu. Straks dan kunt u nog meekijken naar de Zeeuwse ontdekkingstocht van Frederik Spicht in Waarzee Landkust. En voor nu alvast een hele fijne avond.